Hallo, wir sind Bill und Esther Thiela. Wir sind hier in Bolivien und wir sind hier dicht bei der Kolonie Primavera. En hier weer een paar weken terug weer daar wat van de jugend, die weer zich daar aanheilig geworden en die ene die brengt een andere aan, die wacht hem over. En zo die, als dit worden we maart begonnen, die zijn drie van de jongens worden bij weer en die zijn in gevangenis. En over die kolonie, die probeert hier de jongens eruit te krijgen, die zijn onder druk dat in papier onderschreven dat hij is vielleicht aan een hartslag gestorven en dat zo wordt staat. En zodat ze de jongens gaan waren terug in de gevangenis uitkrijgen. En zo dat zijn zeer schwierig. En dat wordt zeer met geweld met omgegaan. En de familie van dus Benjamin Clausen, waar dat eruit gekomen, die zijn ook zeer onder druk. Die namen dat een vredesbrief, waar ik niet met stemmen door als niet vrede. Maar bloos dat die jongens die zullen in de gevangenis uitgaan, die zullen het zo doen, dat de afspraak weer nog was. En zo, wie vrouwen om gebed, dat het gezatst wordt het recht doen. En dat het niet wordt met lees en met corruptie, maar met kramen wordt doorgevoerd worden. Zo, de beet met ons taub hier voor niet bloos voor de Primavera Kolonie, maar voor de Mennoniten hier in Bolivien. Dus het is zeer zwaar alleween. En zo, we hopen op een erwijking hier morgen dit jaar. So we denken ook aan Benjamin zijn vriend, wat ook met Amthoop door de oversweren. Er wordt ook veel druk opgelegd op Ant, dat zij zullen ook leren en niet de waarheid zijn van wat passiert is, dat hij niet werkelijk is uitgemerkt. En zo, ik geloof, is veel angst, veel duisternis en toch wel die hand dat de waarheid zal bestaan blijven, maar hier is veel druk. We weten dat in een kolonie dat zo sterk met de gemeente en de regelen en zo de familie staat niet fashion gemeente in wat recht en aardig is, in waarheid. En zo dat kan zijn dat zij twee brengen met lees en toch dit is wat ik kan doen hier. En zo beet ernstig voor deze kolonie en al die andere kolonieën.